En dan wie het van de morgen en aan het begin van de middagpartiden min waar krijgt als Jerry Haas schilge hier in Wien krijgt 6 zo'n in de buien met tonger en dan is het onstabiel. Maar dan weet ik als die buien voorbij zijn dat het dan weer droog wordt, de verwachting. Joen en vannacht nog altijd een kans op een paar buien, maar ik flinke droege perioden en Joen de zinnen er nog even bij. Ja, de temperaturen vannacht. Ik denk zo'n 12 14 graden. De legere temperaturen op het Versteloon, de hegere temperaturen op de Eiloon. Mooi, een zwak ontmatige westelijke wind. En de morgen, alweer het scootzielen bij de Lemmer. Nou, we gaan morgen allereerst een matige wind. En die zal matig wezen, krijgt 3 of 4 in de kustgebieden en komt dan uit het westen uit. Dan nog het waarbeeld van morgen hoe dag. We hebben morgen een paar buien of buikers, maar het merendeel van de dag is gewoon droog. En we hebben toen temperaturen om het bij de 19 of 20 graden heen. Ja, dan is het best nog wel aardig waar. In de joentijd, ik meestal iets droeg. In de nacht misschien een buiken, dan voor hetzelfde hield nog een droege nacht. De wind, ik zei het al, uit westelijke richting, zwak of matig. Dan terug naar de orendagen, het fruitzocht. Dan komen we vreeds in, maar al een simmertemperatuur 21, 22 graden. Sneeuw, een simmertemperatuur 21, 22 graden. En sneeuw een paar buien, maar ik nog zinnen. En sneeuw is de simmer hier en daar waarom. Maar zo'n 23 graden gemiddeld, we zitten plakken op 24 graden. En dat warme simmer waar, zet ik een beetje nog wel even terug. En ik zou wel zeggen, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.